Er wordt geschilderd, gespoten, met polyester gewerkt. Ja, het is een bedrijvigheid van 's morgens tot 's avonds in de kleine uurtjes op dit moment. Nog 2 weken te gaan en dan begint de carnaval weer. Dus daarom wordt volop gebouwd. Zo ook hier in Hulst. In deze grote loods staan 22 carnavalsverenigingen. We zijn nu aan de Meridiaan op het bedrijventerrein in Hulst, waar een aantal jaar geleden na de brand in de Magdalenastraat op Heikant een grote loods is herrezen waar een heleboel carnavalsverenigingen hun wagen bouwen of hun wagen stallen. Niet lullen, maar poetsen. Ja, zeker. Ja, het moet mooi gepoetst worden voor te vernissen. Hè. Stof moet er allemaal af. Want anders ga je spuit met je vernissen en het loopt uit. Dan zie je allemaal stof gewoon in de vernis liggen. Ja, dat is niet mooi natuurlijk. Ja, het moet blinken vooral hè, met carnaval. Toch zeker dat het zonnetje schijnt. Is dit de finishing touch? Ja, zo kun je het wel noemen. We zijn al de laatste strohal bezig. Zijn jullie lekker op tijd? Ja, we zijn al heel lang bezig. Ik denk een maandje nog 5, 6. Veel werk al gehad, maar daar doen we het voor. Hè. Lopen jullie een beetje op schema, want nog maar 2 weken te gaan natuurlijk. Ja, we zeggen altijd, ons schema is nog 2 weken hard werk. En dan moet die af zijn. De saamhorigheid in zo'n loods als deze is natuurlijk ook enorm. Iedereen is toch bereid om elkaar een handje toe te steken en een beetje te helpen. Ja, toch wel, want de concurrentie staat hier natuurlijk ook. De concurrentie staat hier ook, maar het is natuurlijk wel, carnaval is een mooi feest en dat vieren we samen, dus we moeten het ook samen bouwen. En dat worden dan een paar volle drukke dagen. Ja, dat is elke dag. Zoveel mogelijk. En late dagen. En dan eindig je natuurlijk wel met een pilsje, of dat is in de middag al? Altijd. En meestal nog een 11 uurtje, dus we zijn er bijna aan toe. Een 11 uurtje, die komt er nu aan. 11 uurtje. Ja, proost. Proost. Op het 11 uurtje? Dat gaan we doen. Dit moet hem gaan worden. Dit moet dan gaan worden. En het idee hierachter is thema Citytrip. En wij gaan allemaal in hippe pakken, dus het idee is eigenlijk van we gaan hip op Citytrip. En vandaar deze bus en alle koffers en toestanden er rond. En die rijdt dan op een landkaart met een kompasje ervoor. En dat is eigenlijk het idee van het jaar. Het lijkt me veel werk. Er is behoorlijk wat werk. We zijn eigenlijk van eind september zijn we eigenlijk al gestart. We hebben nog veel werk, maar we krijgen hem af. Dat gaat geen probleem zijn. We hebben er nog nooit eentje in de schuur laten staan. Dus. En anders moet het nachtwerk worden. Anders wordt het nachtwerk. Is dat ook wel eens voorgekomen? Bijna elk jaar. Hoe vieren ze hier in Sas van Gent carnaval? Nou, dat is een heel lang verhaal hoor. Wij vieren eigenlijk carnaval op een andere manier zoals in andere plaatsen, zoals in Hulst. Wij zijn meer van het dweilen, van café naar café. Wij maken zelf onze eigen creaties eigenlijk altijd. Ik zie hier ook in de tenten wordt ook met hele andere materialen gewerkt volgens mij. Ja, dat klopt. Wij werken hier eigenlijk met foam. Dat is eigenlijk een soort schuimrubber waar we onze creaties van maken door middel van lijm. En met watergedragen verf spuiten we de creatie erop eigenlijk. Ik ben nu verf aan het inspuiten. Dan krijg je een mooier effect voor komen de kleuren er mooier uit. Dus, sommige mensen kiezen ervoor om het zo te laten zoals de in kleur. Maar ik vind het zelf mooier om het in te spuiten. Wij gaan als deltavliegers. Kun je daardoor ook dan vliegen? Ja. Oh, dus jij vliegt gewoon heel de carnaval rond? Ja. Dat zou ik ook wel willen. De Romeinen houden een grote kuis in het Sasse badhuis. Dus, een link, vroeger was er een badhuis in Sas van Gent. Dus een leuke link die we trachten te leggen. Hopelijk dat de mensen het snappen. Maar de jonge mensen waarschijnlijk niet, maar de ouderen die zullen het wel begrijpen. Ja. Nou, succes nog. Ga nog even door. Dankjewel. Hij was een weltegewicht met een gehavend gezicht, die kilo's lichter moest worden. Oh, oh, oh. De trainer zei luister goed, ik doe het voor hoe het moet en alles komt weer in orde. Oh, oh, oh. Ai, ai, ai. Oh, oh, oh.
Op het moment zijn we aan het schilderen en nog aan het papier-maché en nog aan het gijzen. Dus eigenlijk nog van alles en nog wat. Wat moet dit uiteindelijk worden? Een mooie wagen. Er is een thema bij en jullie hebben er vast over nagedacht. Hoe zit het precies? Ja, jij doet gewoon wat, hè? Ik doe zomaar wat, ja. Ja. We gaan een schat zoeken in China, maar ja, hoe dat precies gaat, dat weten we nog niet. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. De act die zit nog steeds in de ontwikkeling, want iedere avond, hoe dichter bij de carnaval, hoe gekker lijkt het wel. In wat voor opzicht? Ja, als je achter je kijkt, dan kan je misschien indenken hoe dat komt, maar de verhalen worden altijd wilder hè, hoe later de avond wordt. Ai, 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 ai. Ja, veel is misschien een groot woord, maar er wordt op zijn tijd een pilsje gedronken en onder het genot van een pilsje wordt er wel de plannen verder gesmeed. En dan krijgen ze meer leven. Er kunnen nou niet veel plannen meer gesmeed worden natuurlijk, want we hebben nog maar 2 weken te gaan. Je wil niet weten wat er de laatste 2 weken allemaal nog verandert. Is gezond. Doe een stapje naar voren, handjes naar de grond. En een stapje terug. Doe een stapje naar voren. 4 uur! Die hebben we mogen gebruiken van een bedrijf hier in de buurt. Dus die heeft eigenlijk 6 knikpunten in zijn lijf zitten. Dus het was best wel weer een uitdaging om die helemaal in te bouwen, zodat niks aanliep en deed. Maar ja, het is een kwestie van programmeren, leren welke beweging of hij moet doen. En die roepen we op tijdens de optocht, kan hij nog wat meer kunstjes. Vorig jaar waren jullie eerstes. Hoe belangrijk is die eerste plaats nou eigenlijk voor jullie? Niet. Nee, ik heb net zo liefst dat we hier met z'n allen gezellig zijn, gewoon met alle 3 de bouwgroepen. Het is wel een beloning op je werk, maar nee, niet belangrijk. En een stapje terug. Doe een stapje naar voren.